Ze zat achter het stuur en reed op de donkere buitenweg die stil was op dit uur van de avond. De jongen naast haar rookte zwijgend een sigaret. In het spiegeltje dat een beetje schuin stond kon ze hem zien. Een gezicht van 19 jaar. Fris, onbedorven, wat slap en niet erg slim. Later werd hij vast een vent van niks. Waar ben je stil? Zei ze. Ach, ik heb te veel gegeten in die tent, antwoordde die. Daar word ik altijd een beetje doezelig van. Maar jij at bijna niks. Hij glimlachte tegen haar. Dat moest hij nu niet doen. Want die glimlach had haar week gemaakt toen ze hem op dat feestje voor het eerst ontmoette. Ach, ik had niet zoveel trek, zei ze. Waarom dan? Het was toch erg lekker? Lieve imbecile, dacht ze. Weet je dan niet meer wat je zei toen we vooraf dat glaasje sherry dronken? De 2 maanden zijn om. Dat zei je. Verder niks. Ja, lekker was het wel. Het is daar altijd goed, zei ze. Hij geeuwde. Oh, sorry. Zeg, vindt die baas van jou dat nou maar goed dat jij iedere avond zijn auto gebruikt? Ja hoor. En die benzine, hoef je die ook niet te betalen? Wel, nee. Wat aardig van hem. Ja, hij is erg aardig voor me, zei ze. En ze dacht, ik ook voor hem. Al een paar jaar luister ik zo schattig geduldig naar hem als hij me in bed vertelt over zijn gezinnetje en zijn kindertjes. Post-coitus melancholie, na het genot, de vroeging, hè? Zeg, zei ze, wat bedoel je eigenlijk met de 2 maanden zijn om? Dat zei je toch? Nou ja, begon die. Ze zag in het spiegeltje zijn gezicht onrustig worden en zijn glimlach nerveus. Nou ja, zei hij, die avond na het feestje, hè, toen heb je bij jou op de kamer tegen me gezegd. Ik ben wel veel te oud voor je, maar goed dan, als je zo nodig wilt, dan zal ik het 2 maanden met je proberen. Dat weet je toch? Nou, die 2 maanden zijn vandaag om, op de kop af. Ik heb het niet zo bijgehouden, antwoordde ze. Hij lachte. Wat viel er te lachen? Het was een mooie tijd, zei hij. Ik zal er altijd met plezier aan terugdenken. Lieve Jezus, wat een tekst. Hoe kreeg hij het over zijn lippen? Waarom hield ze zo redeloos van die idioot? Ik ook hoor, zei ze. Het was leuk. Ja, leuk, zei hij. Hé, waarom zit je die kar nou opeens stil? Nou, zomaar. Ik heb geen zin meer om te rijden, zei ze. Wil jij niet eens? Ik auto rijden, riep hij. Ben gek. Ik kan het niet, ik heb het nog nooit gedaan. Oh, maar het is heel gemakkelijk hoor, zei ze. Ze stapte uit, liep om de wagen heen en deed aan de andere kant het portier open. Toe, schuif maar achter het stuur, riep ze. Of durf je niet? Hij deed het met grote tegenzin en vroeg, maar wat moet ik dan doen? Niks, liefje, niks. Alleen maar sturen, ik doe de rest. Kijk, we rijden al. Ik hou mijn voet op het gaspedaal. Ze keek hem van opzij aan. Hij hield zijn lippen op elkaar geklemd en staarde bang voor zich uit. En nou een beetje harder, hè? Zei ze. Ze drukte het gaspedaal dieper in en sloot de ogen. De wagen schudde hevig en zijn stem klonk, geknepen van angst. Stop dat toch, verdomme, ik kan het niet meer houden.
Ze trok haar been terug en even later stond de auto met een schok stil. Haar ogen weer openend zag ze hoe hij het zweet van zijn voorhoofd veerde, met bevende hand. Was je zo bang? Vroeg ze. Nou, bang, zei hij. Ik heb het nooit eerder gedaan, dat weet je toch? Goed, ik zal het wel weer overnemen, zei ze. Bij haar huis vroeg ze niet of hij nog boven kwam. Voor die uitstapte, gaf hij haar een vluchtige kus en zei: dag, we zien elkaar nog wel eens, hè? Ja, misschien, zei ze. Ze keek hem na. Lieve, harteloze rotzak, dacht ze.